Goedemiddag, voorzitter. U heeft een beetje gesproken over armoede, ook in de BES. En dat u niet alleen maar ombudsman bent hier, maar ook voor de BES. Er bestaat een groot verband tussen armoede en onderwijs. En als we kijken naar de slagingspercentages van onze studenten vanuit de Cariben hier in Nederland, dan is dat laag. Een ander onderwerp die ook even aan bod is gekomen door een andere collega hier naar voren gebracht was taalbeheersing. Dat is ook een groot probleem. Er is even gesproken over Engelstalige opleidingen. En ik vond het heel mooi hoe u het heeft uitgelegd als we samen in een klas zitten en we spreken allemaal even slecht het Engels, dan is dat ook een vorm van gelijkheid. Maar het brengt me wel op de vraag of er ook meer ruimte bestaat voor het investeren in hoger onderwijs in de Cariben. Vooral ook omdat de BES en de CAS zo dicht bij elkaar staan. Dus investeren in het onderwijs in de Cariben. En daarbij denk ik ook meteen aan de mogelijkheid om een gedeelte van het onderwijs in de Cariben te doen, bijvoorbeeld de bachelor, en dan de master te reserveren voor een studie hier in Nederland. Het zou misschien ook kunnen bijdragen aan het beperken van de brain drain. Want als je hier alleen maar een jaar zit of 1,5 jaar, dan is de neiging toch groter om terug te gaan. Je bouwt minder schulden op. Dus ik zou graag van u willen weten hoe u er tegenaan kijkt en uw mening. Ja, dank u wel. Even beginnen bij BES en CAS. Ik denk dat wij ons hier in Nederland onvoldoende realiseren hoe er familiebanden zijn. En hoe je opleiding doet, of je geboren wordt op Bonaire, met je ouders meegaat een tijdje naar Curaçao en daar je lagere school of je basisschool. En dan vervolgens naar Aruba gaat omdat je vader of je moeder daar een baan krijgt en daar je middel. En dat gaat met werken ook zo. Hè. We zien dat mensen van het ene naar het andere eiland, die trekken zich niks aan van koninkrijksgrenzen en zeker niet van interne koninkrijksgrenzen. Dat beseffen, ik zeg het wel eens, en misschien is dat een beetje, nou ja, ik durf het wel te zeggen. Wij denken, als je in Nederland geboren bent, ga je daar nooit meer weg. Dus dat zal in Bonaire ook wel zo zijn. En dat is dus niet zo. Want als je dus Bonaire denkt, of Curaçao is een land en je bent in een land geboren, dan ga je nooit weg. Iemand die daar woont, werkt, snapt hoe het in elkaar zit, die weet dat er familie zit op, nou ja, noem het maar, welk eiland dan ook. Hè, overal vandaan. Mensen hebben een hele diverse achtergrond en ze bewegen. Dat is wel essentieel om te snappen wat het is ook in de cultuur en in de taal. En wat voor een extra problemen en barrières dat oproept. Maar ook welke enorme voordelen er zijn als je zo'n multiculturele, als ik dat woord hier mag gebruiken, achtergrond hebt. Dat is echt heel belangrijk. En dat investeren in onderwijs moet dus niet zijn zoals wij hier, ik zeg maar even wij zoals we hier in Den Haag zitten, wij ons onderwijs inrichten. We moeten kijken naar hoe halen we het niveau wat nodig is om succesvol te studeren in welk ander land dan ook. Hoe zorgen we ervoor dat we een samenleving krijgen waar mensen wel met elkaar kunnen blijven praten, ook al is een achtergrond divers. En hoe houden we het niveau zodanig dat degene met capaciteiten en leerkansen, dat die kansen ook krijgen. En als dat niet op het eigen eiland is of in het eigen land, dan zou het misschien ergens anders moeten zijn. Dus het vraagt om een wat andere manier van kijken dan ik denk dat wij hier gewoon zijn in Nederland om te kijken naar onderwijs. Omdat de situatie verschilt. De manier van samenleven verschilt, de manier van bewegingen die je maakt verschilt. Kijk, als je van Amsterdam naar Rotterdam gaat verhuizen, dat is natuurlijk heel erg als je in Amsterdam woont. Of als je als Rotterdammer en Amsterdammer ineens naast je krijgt. Maar het is toch nog steeds in Nederland. En de verschillen zijn niet heel erg groot. De verschillen zijn wel veel groter als het gaat om het Caribisch gebied. En ze zijn aan de andere kant weer veel kleiner, omdat wij denken dat er grenzen zijn die de facto eigenlijk geen grenzen zijn. Dat gaat ook over bijvoorbeeld de ouderdomsvoorziening. Ik kwam mensen tegen op Saba die tegen me zeiden, ja, maar ik ben een tijdje leraar in Aruba geweest. Daarna ben ik een tijdje heb ik in Zandvoort voor de klas gestaan. Toen ging ik terug, heb ik een tijdje in Bonaire, de scholengemeenschap gediend als leraar in Nederlands. En toen ging het nog. En nu zit ik op Saba, die moet iedere maand mijn krant opsturen dat ik nog steeds leef. Aan de SVB in Nederland, aan de SVB in Curaçao.
het is ietsje beter geworden. Maar dat idee, hè, dus dat benul en besef, en daarom is uw vergadering zo belangrijk, dat je dat aan elkaar vertelt. Hoe dat daartoe gaat en wat dat betekent voor de wetten en de regels die je maakt en de manier waarop je naar mensen kijkt en ze helpt om op dat niveau te komen, zodat ze ook met die opleiding terug kunnen. En niet alleen maar de academici. Hè. Het gaat heel erg ook over mbo-mensen die hier een opleiding krijgen, die daar niet voorhanden is, om daar te kunnen bouwen. Dat is, goed, het is een beetje een hartekreet en een soort van droomwens van mij, maar dat wij hier snappen hoe het daar is. En ik denk, ik heb het zelf denk ik wel langzamerhand een beetje in de gaten. En daarom vertel ik het graag op deze manier. Dat is volgens mij essentieel.